So that was there, and this is here. Dat was daar en dit was hier. That was there, and this is here. Wat een verschil. Suiker. So I sent a picture to my dear wife Dus ik heb een foto naar mijn vrouw gestuurd. and say I'm moving. Zo zat al naar huizen. That's there, and this is here. Want hier ziet het er zo uit. But you know, more important than warm weather Nog belangrijker dan warm weer are warm people. zijn warme mensen. And I do not come to you with great intelligence, Ik kom niet met heel veel intellect naar jullie toe, with deep theology. met diepe theologie. I come very humbly Ik kom heel nederig, with a passion for Jesus met Christ, een passie voor Jezus. and making that message relevant to people that do not know Him yet. En om die boodschap van Jezus liefde bekend te maken aan mensen die hem nog niet kennen. Last 10, 11 years as a pastor, I've thrown myself into community work. De laatste 10,5 jaar heb ik als predikant helemaal geworpen op gemeenschapswerk. Because I have the conviction Want ik heb de overtuiging that there are people today dat er vandaag mensen zijn who do not know Jesus Christ, die Jezus niet kennen, who do not care about Him or His kingdom, die niks geven om zijn koninkrijk en hemzelf, who in 1 year, die in 1 jaar, maybe 2, misschien 2 jaar, will know Him. hem dan wel zullen kennen. Because you and I made a commitment Want wij hebben allebei to join God in what God is ons doing gewijd aan around us. dat we ons verbinden aan God, dat Hij aan het doen is met de mensen om ons heen. If you want the quick lesson, Als je een snelle les wil, church growth gemeentegroei, is about sharing life with people. is dat we ons leven delen met mensen. Have you noticed how Jesus liked to walk with people? Weet je nog hoe Jezus met mensen omging? And he would give invitations, different kinds of invitations. En hij deed allerlei verzoeken, allerlei uitnodigingen. So share life with people and have an invitational mindset. Dus je het leven delen met anderen en een uitnodigende mentaliteit hebben. What can I invite this friend Waar to? kan ik deze vriend voor Now uitnodigen? we're going to explore some of those invitations. Ik ga een aantal van die uitnodigingen met jullie doorwerken. You know, one of the best evangelistic strategies that I have used Een van de beste evangelisatiestrategieën die ik ooit gebruikt heb, is what some of us did tonight. is wat we vanavond deden. We sat around the table and we ate some food. We zaten aan tafel en we zaten te eten. Now, if you forget everything else I talk about this weekend, Als je alles vergeet wat ik hier dit weekend ga vertellen, legitimizing eating with people as an evangelistic strategy. dan onthoud dit. Eten met mensen is evangelisatie. Because very often we do things that are unnatural in mission. Want heel vaak doen we dingen die heel onnatuurlijk zijn in de zending. And we feel uncomfortable Wij voelen ons ongemakkelijk and they feel en zij uncomfortable. ook. There are lots of things that we do every single day that if we bring some intentionality can be used for the kingdom of We God. doen iedere dag een aantal dingen. Als we die zouden met een doelbewust zouden gaan gebruiken, zouden die een evangelisatiemiddel kunnen zijn. And that's good news. En dat is goed nieuws. God can use us where we are in what we are doing. God kan ons gebruiken waar we zijn, in wat we ook doen. So I'm just going to share a little bit of my journey and Ik ga een beetje van mijn leven delen. just elaborate a little bit on some values and attitudes over the weekend. En tijdens het weekend ga ik het hebben over mentaliteit, over waarden. So that's where the decisions are made, you know, on what we really value. Wat we echt waardevol achten, daarmee bepalen we onze beslissingen. And as churches, we often say the right things, but we don't do the right things. Heel vaak zeggen we als kerk het goede, maar we doen het niet. Someone once said the longest journey you will ever take in life Iemand zei een keer, de langste reis die je ooit zult ondernemen, is from your head to your heart. is van je hoofd naar je hart. That's a tough journey. Dat is een moeilijke reis. And God has taught me many things on that journey. En God heeft heel veel te zeggen over die reis. Have you heard of the self-fulfilling prophecy? Heb je gehoord over de zelfvervullende profetie? You say, which book of the Bible is that? Never read that. Waar is dat boek? Waar staat dat? Is that in the book of Revelation? Staat er in openbaring? Oh, it's all the way through the scriptures. Het staat door heel de Bijbel heen. If you believe something isn't going to happen, it probably won't. Als je niet denkt dat iets gaat werken, dan zal het waarschijnlijk ook niet werken. But if there's a glimmer of hope that it can, it probably will. En als er een glimpje hoop is dat het waarschijnlijk zou kunnen werken, dan zal het As ook. I travel, there seems to be a fog. There's a fog. It's all too difficult. The challenges are too great. Als ik zo rondreis, hoor ik overal, ja, het is mistig, het is moeilijk, het zijn uitdagingen, dingen. Some of us have been hurt, Sommigen van ons hebben pijn geleden. so we kind of retreat Dus we trekken ons maar terug. into the holy huddle. En dan gaan we in de heilige huddel zitten.
Maybe. Yeah, sorry about that. That's a tough one, you know. A big hug, you know, the hug group. Dan gaan we lekker een grote hug houden samen. Well, we can say the us four and no more. No, forget it. But okay. Us for, But you get it, right? Ja. You know, an intro, inward. Maar dan krijg je dat je naar binnen gericht raakt. My life changed 2008 In 2008 is mijn leven veranderd. when I was asked Toen werd ik gevraagd to go to a church plant. om naar een gemeentestichting te gaan. Never done any church planting before. Daarvoor had ik er nooit iets mee I was gedaan. pastoring a larger church as well. Ik had een grotere gemeente gediend. Been going for about 12 months, Was al 12 maanden bezig. and I'm kind of going to join it. En die churchplant was al 12 maanden bezig en ik kon erbij. About an hour from London. Een uurtje uit Londen Those of vandaan. you know England, up the M1. De M1 omhoog. Nice little town, 35,000 people. Hou wij? 35,000 people. 35.000 mensen. It's quite small for English standards. Voor Engelse maat is dat maatstaven. Pretty nice place, some nice nature around there. I enjoy Leuke nature. natuur erin. Ik hou van de natuur. It's one of the benefits of living in Norway now. Dat is nou het voordeel dat ik in Noorwegen woon. I can look out of my window and not see another house. Ik kan uit de raam kijken en geen enkel But huis. these things matter. Dat is echt belangrijk hoor. Yeah, kind of living outside of London and all you see is houses. Als je bij Londen bent, zie je overal huizen. Oh, I see forests now Nu zie ik bossen and a lake. en een meer. Oh, it's beautiful. Anyway, Holland is beautiful too. And just down the road there's a zoo. En beneden is een kleine dierentuin. Deer, yeah, we have it in Norway. Deer Park. We're pretty It's a close. red deer. Yeah. I'm going to pick this language up. Yeah, it's quite beautiful. And they have the downs here, and there are people that kind of jump off them and kind of hang glide. Je kan er ook van die hanggliding doen met zo'n parachute. So this little group kind of formed when this family Deze familie vormde uit die groep, want kind of had a couple of tragedies in their family. in een familie waren een aantal tragedieën. And thankfully there was an Adventist En eigenlijk was er een Adventist who just lived a few doors up from them, die een paar deuren verderop woonde, who bothered to interact with his neighbours. die de moeite deed om met zijn buren contact te hebben. A really positive Heel person positief, een positief mens. who took an interest in the neighbours and what was going on in his Hij was community. geïnteresseerd in wat er in zijn buurt gebeurde. En met So, de cut a long buren. story short, Om een lang verhaal kort te maken, when this family lost somebody in their toen family zij iemand verloren in de familie, and then lost their dog in the pond, en toen een hond in de vijver verdronk, for a lot of people that's a serious thing. voor heel veel mensen is het een belangrijke zaak. Alright, your dog falls in the pond and drowns. Je hond valt in de vijver en verdrinkt. And you've lost somebody in your family. En je bent iemand kwijt uit je familie. And of course some of the questions started coming. En dan komen de vragen. What happens to dogs when they die? Wat gebeurt er met honden als ze doodgaan? And other questions. En andere vragen. And of course, you know, the guy around the corner visited and had conversations with them, Nou, die knul die had dus contact met ze en bezocht ze, interested in them, was geïnteresseerd, concerned about what they were going through, maakte zich zorgen om hen, spoke some words of encouragement, zei wat bemoedigende zaken. and eventually, after some time, this family made a decision for Jesus Christ. Na verloop van tijd nam dit gezin een besluit om Jezus te So volgen. never underestimate the influence you can have on your street. Dus onderschat nooit de invloed die je kan hebben in je straat. Intentionality. Het gaat om doelgerichtheid. And so now there's a little family here that needs to be taken care of, no real local church. In de buurt is geen kerk. En deze familie, dit gezin, daar moet zorg voor aanbesteed worden. And so the pastor in the nearby town Dus de predikant in de naburige says, stad. why don't we, you know, we were inspired by what was happening over here in the Netherlands. Wij waren geïnspireerd door wat hier in Nederland gebeurde. toen de tijd. And we thank Rudy for the work that he's done over these years. Ja. Right? Dat sta je wel. I want to say that. No. You know, we're hearing it, you know, all of the church planting that was happening here. Al het gemeentesticht wat hier gebeurt. It's kind of weird that I'm here talking to you because you came and talked to us. Dus hoe raar dat ik hier sta te praten tegen jullie, terwijl jullie uit erbij zouden moeten komen tegen mij moeten So the praten. conversation goes both ways. Dus eigenlijk is het een tweede richting. And we were kind of inspired, and you did it better than us because you used lay people, Ja, jullie inspireerden ons, want jullie gebruikten lekenmensen. which is the future. En dat is de toekomst. We've got to wake up to this.
Daar moeten we op letten. If you're only waiting for the pastors, then we're limiting what God is doing. Als we alleen maar predikanten dit laten doen, dan beperken we God. That's an important principle. Dat is een belangrijk principe. But I didn't know that then. Dat wist ik toen nog niet. So they asked me, can you, so we're kind of, so this little group became the basis of a new church plant. Dus dit kleine groepje werd de basis, het fundament van een nieuwe gemeente. So I wasn't there for the first few months. Dus de eerste maanden was ik er niet bij. As the pastor who was kind of working with them, Want de predikant die met hen werkte, found an area where nearby them, where they could plant a church. hij vond een gebied waar zij dan in de buurt een gemeente konden gaan I'm not starten. sure how much they understood the community they were going to move to, Ik weet niet zeker of ze wel enigszins besef hadden van de but it buurt did waar have a ze woonden. church Maar er was daar een kerk that would allow Adventists to be in it. en die stond toe dat adventisten daar binnen samenkwamen. That's probably not the best way to start, Dus dat zijn niet de beste manier om te beginnen. i.e. building focused, Gebouwgericht. right? But that's part of the learning curve. Maar goed, daar leerden we van. And actually they found this place. This was an Anglican church, Dit was een Anglicaanse kerk. quite a nice place. Mooie plek. You know, what we kind of didn't realize, I guess, is that people aren't showing up to church buildings so often. We beseften toen de tijd niet dat mensen helemaal niet zoveel interesse hebben in kerkgebouwen. But this is a learning curve. Dat is ook weer iets om te leren. And it was a nice place. Het was een leuke plek. But when I joined it, discovered it's a very, very, very interesting community. Maar toen ik daarbij kwam, bleek het een heel interessante buurt te wezen. En I kind of saw why God needed some beautiful people there. En daar kon God mensen nodig hebben voor de buurt. Now what happened was this. Wat er gebeurde was dit. So before I get there, Voor ik daar little kwam, group, was dat een kleine groep. something new was starting. Iets nieuws begon. And what sometimes happens with something new En wat soms gebeurt met iets nieuws, is that others from local Adventist churches dat is dat anderen uit andere adventgemeenten, kind of heard something new was starting. die hoorden over iets nieuws wat begint. I thought that sounds good. Maar dat klinkt goed. And before you know it, En voor je het weet, a little group is een kleine groep, has become 30. wordt 30. It's become a transplant. Wordt een transplantatie. Does that resonate with that transplanting? That's kind of cheating, you know that. Nou, dat is niet eerlijk. You know, we have a lot of those. We hebben heel veel van die Ja. stichtingen. We set church plants up to reach unchurched people, We beginnen churchplans om onbereikt or the never churched, as I call Of de them. mensen die nooit naar een kerk zijn geweest. Right? And so what happens? So a group came, something small, we can get more involved, but you know what happens. Maar je weet wat er dan gebeurt. You lose your focus. Je vergeet waar je het voor You doet. do the things that everybody else is Je doing, gaat doen wat die anderen ook allemaal al doen zijn. and you lose your way. En je verliest de weg. And so can you go to this new church plant? Dus ze zei tegen mij, wil jij naar die nieuwe gemeente daar gaan? Die churchplant. Looking back on it, I know now why they sent me. Ik kijk terug en nou weet ik waarom ze They mij said, sturen. Simon, we're sending you to a cutting edge church plant. Ze zeiden, we gaan jou sturen naar een churchplant dat is op het scherpst van de snede. Oh, wonderful. Can't wait. Heerlijk. First Sabbath on there. Eerste sabbat kom ik daar. I'm going in as a spy. Ik ga naar binnen als een spion. It's biblical. Dat is bijbels hoor. Just going to see what the land looks like. Ik ga kijken hoe het land eruit ziet. You know when they started? Weet je hoe laat ze begonnen? 9:30. Om 9:30. Okay, cutting edge. Is dat het op het scherpst van de snede? What I've learned about this community in the short time I've been researching Wat it, ik had ontdekt over de most people buurt, aren't going to be around till 2 o'clock. was dat de meeste mensen pas wakker worden om 1 uur of 2. So I walk in, Dus ik kom die kerk binnen, there's about 5 people. er zitten 5 mensen. There's some folks singing at the front. Ja, vooraan zijn een paar mensen aan het zingen. I'm going to be very kind. En ze zijn heel aardig. They didn't sound like your guys. Ze klonken niet zoals jullie. I almost walked out again. Am I in the right place? Ik vroeg mezelf af, ben ik wel op de goede plek? 'Cause there was a lady singing up front Want er stond daar vooraan een dame te zingen. who should not have been singing. Die had helemaal niet moeten zingen. In fact, I saw the cats jumping off the roof as I'm walking. Zij zag de katten van het dak afspringen. I'm thinking the first thing I'm going to do in this church plant is the spiritual gifts. Eerst wat ik ga doen is een geestelijke gavenseminar doen. I'm painting a picture. Ik schilder dit af. Whatever we do, we've got to be appealing to people. Wat we ook doen, we moeten wel aantrekkelijk zijn voor mensen. Be humble enough to know your place.
En je moest nederig genoeg zijn om die plek te weten. And then there's, normal service, traditional service, En dan komt de normale dienst. 3 hymns and a message. 3 liedjes en een boodschap. The community folks that had started to come didn't come until 15 minutes before lunch. De mensen uit de wijk die waren begonnen af en toe te komen, kwamen niet eerder dan And they 5 came in and they sat on chairs at the side. So here's the 30 and there's some chairs and they sat over there. Dus de gemeente zat hier zo en daar aan de zijkant gingen zij zitten, vlak voor het eind. Lunchtime went well. De lunch ging heerlijk. Food always goes well. Eten gaat altijd goed. And then the afternoon Bible study. En dan bijbelstudie in de middag. Guess what the theme was? Wat was het thema? I kid you not. Ik hou niet voor de gek. Who are the 140? Wie zijn de 44.000? Cutting edge. Op het scherpst van de snede. What am I going to do? Wat ga je dan doen? Community sitting there, we're sitting here. Daar zitten mensen uit de buurt, daar zitten wij. What's this? Wat is dit? So I did what every good pastor should do. En ik deed wat iedere goede predikant hoort te doen. Sat on it for a few months. Ik ben daar een paar maanden Started visiting. Started talking. gaan praten, gaan bezoeken gaan doen. Started looking at earlier PowerPoints put together by an initial team as to what they wanted to do. En we keken naar een PowerPoint van het allereerste team dat de plannen maakte van wat ze zouden gaan doen. And then one Sabbath afternoon, Dan op de zaterdagmiddag, hoping through visitation and gaining some confidence, and toen ik ondertussen wat vertrouwen had gewonnen, I said, guys, we need to talk. ik zei mensen moeten praten. And I just showed the original PowerPoint. En ik heb die originele PowerPoint weer laten zien. The vision, the dreams, De visie, de dromen, 30 people 30 mensen. listened to me that afternoon. Luisterden die middag naar me. And I said, guys, I'm going to make 3 suggestions to get us back on track. Ik ga je 3 voorstellen doen. I'm going to say these 3 things, I'll be honest with you. En ik zal heel eerlijk zijn tegen jullie. Because I think we need to fight for Ik denk focus. dat we moeten vechten om een focus te hebben. You cannot be a follower Je kunt geen volger zijn of Jesus van Christ Jezus Christus without caring about the same things that Jesus cares als about. je niet zorg hebt voor de dingen waar Jezus zelf ook altijd zorgt And voor. there are times when we have to do some tough things to make that happen. En soms komen er momenten dat je hele moeilijke dingen moet doen om dat waar te maken. I think it's Wayne Krause, some of you heard of Wayne. Ik weet niet wie jullie Wayne kennen, Wayne There's a Krause. phrase, he says it, part of why we exist for those who do not know him yet. Wij bestaan voor diegenen die Jezus nog niet kennen. And if I looked at what we do through those eyes, I think I do a lot of things different. En als je door die brillenglazen gaat kijken wat je doet, ga je dingen anders doen. So here's 3 things. I just want you this week, guys, I want you to think about it, I want you to pray about it. Next week we'll have a big discussion on it. How's that? Ga hierover bidden, volgende week gaan we over praten. Hier komen ze. Next Sabbath, how many people showed up? Hoeveel mensen kwamen er volgende Out zaterdag? of 30. Van die 30. Cool, you guys. 7. 7 kwamen er. The rest didn't come back. De rest kwam niet terug. And I think, what did I just do? Wat heb ik nou gedaan? Listen, I'm going to be honest. This was one of the toughest moments in my ministry. Dit is een van de moeilijkste momenten in mijn werk. I usually get sent by conferences to help churches grow. Meestal word ik gestuurd door conferentie om gemeenten te laten groeien. And now I've just kind of depleted it. En ik heb nou een beetje uitgegroeid. And it's true. En het is waar. Folks, they didn't come back. Ze kwamen niet terug. I didn't understand it. Ik begreep er niks I van. was getting phone calls during the week, people kind of shouting at me. And I thought, what's going on? Wat gebeurt er dan? I mean, they weren't real tough 3 things I said. Het waren niet heel moeilijke dingen die ik zei. You know, just some simple things Heel eenvoudig. based on the original. Helemaal gebaseerd op hun eigen plan. Some of the folks just went back to their local churches. Nou, een aantal van de mensen gingen terug naar hun eigen plaatselijke gemeente eromheen. That's okay. Oké. In fact, a few months later, Een paar maanden later I went to preach in one of those ging ik churches. in een van die gemeenten prediken. And there were folks that had left. En in daar that zaten dus church. mensen die vertrokken waren. It's etched in my memory. Because as I stood up to preach, Toen ik ging preken, a whole row een hele rij of beautiful Adventists van prachtige adventisten
turned and looked at the wall keek een de andere kant op, naar de muur, for my entire sermon. de hele preek. Is that sometimes where we're at? Again, please. Is that sometimes where we are? Soms, als wij ergens zijn, When some of us say we need to do something for those that do not know him yet. als iemand zegt, we moeten iets doen voor degenen die hem nog niet kennen, And so with 7, met 7 mensen, we start again. begonnen we opnieuw. With the conviction Met een overtuiging that we are here dat we hier zijn for those who do not know him yet. voor degenen die hem nog niet kennen. Even if we're in the Anglican church, Zelfs als je in de Anglikaanse kerk komt, you know, we've got to be careful of the building thing, right? moeten we heel voorzichtig zijn met het hele over gebouwen. We're kind of calling this places of hope. We noemen dit places of hope. And plaatsen if van you've hoop. got a church building, absolutely we want them to be hopeful places. En als we een gebouw hebben, dan willen we dat het hoopvolle plaatsen zijn. But places of hope need to be filled with people of hope. Die moeten gevuld zijn met mensen die een hoop hebben. Churchill said, we shape our buildings and afterwards our buildings shape us. Wij bouwen onze gebouwen en daarna bouwen die gebouwen ons weer. You know, the key is to keep the momentum going and the contacts and the connections going. De sleutel is om het momentum, de snelheid te bewaren en de contacten te bewaren. Because we sometimes fail because suddenly we begin to close. Want we gaan zo makkelijk weer naar binnen toe en sluiten. Because actually what we do is tough Want wat we doen is moeilijk. and demanding En dat vraagt veel and van ons. time consuming. Kost tijd. And we're all busy people. En we zijn allemaal drukke mensen. And so it's easier to get into maintaining things than moving things. Het is veel makkelijker om dingen te onderhouden dan ze in beweging te zetten. So we worked with that little team. Dus met een kleine teampje van 7 werken we. It's called the kind of planning pyramid. Dus de planning piramide. And we spend a lot of time, as we must all do here, looking at our values. What is it that is going to drive us? En we keken vooral naar onze waarden. Wat is hetgene wat ons aanvuurt? Not just what we believe, but actually how are we going to behave? Niet alleen wat we geloven, maar hoe gaan we ons gedragen? Whenever I've been involved in 4 church plants. Ik ben bij 4 church plants betrokken geweest. 3 of them are in existence still today. Er bestaan er nog 3. 1 of them failed. Eentje ging niet door. Miserably. En But dat that's ging niet. okay. Maar dat mag. The big problem there was I couldn't find enough people to help. Daar was het probleem dat ik niet genoeg mensen kon vinden die wilden helpen. That's always the problem. Dat is altijd het probleem. Whenever I go into a new territory, Als ik in een nieuw gebied kom, first thing we do is we make a list of people that we need to talk to. maken we eerst een lijst van namen die we willen met mensen die we willen praten. I love my church. Ik hou van mijn I'm kerk, proud of it. ik ben er trots op And I think it's something special when the Adventists move in. en ik ben heel blij. Ze zouden blij moeten zijn als Adventisten binnenkomen. So I need to talk to some people. Dus ik moet met een aantal And mensen just tell praten. them I'm here. En zeggen, hé, we zijn er. No, I go in with an attitude, you know, I'm new in this area and I just need to find a little bit more about what is going on in this town. Can you tell me a little bit about your town? Ik kom in de stad en ik zeg, ik ben hier nieuw. Ik moet toch helemaal uitzoeken hoe het allemaal hier is. Kun je wat vertellen over deze You stad? know, often we go in to tell them everything we've got. Meestal gaan we naar binnen en zeggen, dit hebben we te vertellen. Well, tomorrow we'll look at a strategy of Jesus where he tells people, actually, no, go and ask them some things. En morgen ga ik erop in hoe Jezus een strategie gebruikt waarbij hij zei, je vraagt hun dingen. So these are some that, you know, we've got the mayor, you see the mayor's always got the chains on. Do you have mayors in Holland? Hier is de Ja. burgemeester, I don't know what the chain thing is about anyway. de ketting. There's the chairman from the Residents Association. So we made this list. Who do we need to talk to? Dus we maakten een lijst van mensen die bij weer wilden praten. So we can find out more about what's going on. Dus konden we ontdekken wat er allemaal gebeurde daar. There's another man. Dat is een andere meneer. It's a lovely chain, isn't it? Wat is het? Also mee. So tell me, what are the 3 great things about Dunstable? Dus ik zei tegen ze, wat zijn nou de 3 mooie dingen van Dunstable? What are you proud of? Waar zijn jullie trots op? Because I'm new. Want ik ben hier nieuw. I don't know much. Ik weet nog helemaal niet So zoveel. help me. Help me. I go down to the local shops and talk to the shopkeepers. Ik ga naar de winkels en praat met de winkeliers. So what's selling best here? Wat verkoopt hier het beste?
What are you struggling with? Wat is moeilijk? Alright, local restaurants. Just go in there and have a chat. Ik ga naar de restaurants en praat. And now, so what are the 3 greatest needs here? Wat zijn de 3 grootste behoeften hier? And in this area they said here's three needs. En hier zijn ze 3 dingen. 1. 1. Oh, I know it has something to do with the young people in this community. Dat had te maken met de jeugd. Who are doing all kinds of naughty things. De jeugd deed heel veel stoute dingen. Very naughty things. Heel stout. Always police on this estate. Altijd maar politie bij die wijk. What do you think? When I went to talk to some of them on the street Toen ik met ze ging praten op straat. and said, I'm new here, what happens here? En toen ik zei, ik ben hier nieuw, wat gebeurt er hier What allemaal? are the teens going to say? Wat gaan die tieners tegen me zeggen? What do the teens always say? Wat zeggen ze altijd? Well, it's boring around here. Het is hier hartstikke saai. We've got nothing to do. We hebben helemaal niks te doen. That's not true. Nee. I said, is that why you're going around graffitiing all over this place? Sorry? Graffitiing. Oh ja, jullie gaan hier allemaal nou voor graffiti spuiten. They said, look, there's loneliness amongst some of these senior citizens. Zij zeiden, onder de ouderen is veel eenzaamheid. Here there's a lot of single moms. Hier zijn heel veel alleenstaande moeders. The men did their bit and then ran. De mannen hebben hun ding gedaan en zijn weggegaan. And then, I nearly jumped up with joy with this one. En toen zeiden ze, Oh, health isn't so good. onze gezondheid is niet zo Oh, you're goed. talking to the Adventists. Nou, ik praat met Adventist. We live 36 years longer. Wij leven 36 jaar jonger. I might exaggerate a little bit. Een beetje overdrijven. Don't you know about the blue zones? Blue Zones? That was in National Geographic not long ago. Did you know that? Ja, het stond in National Geographic. There we are. Daar staan we. 37. Oké, 7 jaar ouder. And I'm thinking, boy, that gives us insight into this. I've just talked to people that I need to talk to. Ik heb gepraat met de mensen waar ik mee moest praten. I know they're there, they know I'm here. Zij weten dat ik er ben. En ik And weet a lot dat of zij er zijn. communities suffering from resources, not enough volunteers. The church has a place. En daar, in die omstandigheden, heeft de kerk een plek om te doen. What we can do with the kids. Wat gaan we met de kinderen doen? What's he into? Wat wil hij? He's a local resident. Hij woont daar. Had a conversation with him. What's he interested in? Waar is hij geïnteresseerd? 2 things. Yeah. 2 dingen. Food Eten. and the religion of the UK. Wat? Voetbal. It's the religion of the De religion of de godsdienst van het koninkrijk. Football, Manchester United. Voetbal. Manchester United. You lost. En zijn verloren. So, are you quite well known around here? Yeah, he's quite well known. Hij is aardig bekend. So how would you like to start a little football team? Wat zou je ervan vinden om een voetbalclub te beginnen? Do you know all the parents around here? Yeah. Ken je alle ouders hier? Would you like to help me play football? Wil je me helpen om voetbal te spelen? Because I know that there's kids running around doing bad things. Want ik weet dat de kinderen hier rond te rennen met verkeerde dingen die ze doen. And because I believe the church is the hope of the world. En ik geloof dat de kerk de hoop van de wereld is. If we really live that out. Als we het echt uitleven. So every Wednesday, Dus iedere woensdag, before prayer meeting, voor de bid stond, because we needed a prayer meeting after it, want na afloop had altijd de bid stond nodig, we're going to play football with the kids. gingen we met de kinderen voetballen. Went down to the local school, We gingen met de school daar, met the headmistress. hebben we de hoofdonderwijzer ontmoet. Could we borrow your field? Mogen jullie het voetbalveld lenen? Who are you? Wie zijn jullie? I'm the pastor of the Seventh Adventist Church. Ik ben de predikant van dat Adventkerk. We live 36 years longer. Jullie zijn een jaar langer. Blue Zones. Blue Zones. Here's National Geographic. Hier National Geographic, kijk maar. Hope of the world. Hoop van de wereld. Thought it didn't come out so good. You know what she said to me? Weet je wat ze zei? She said, I know you. Oh, ik ken jullie. What, me? Nee. No, Adventists. Ik ken Adventisten. Really? My daughter just became one. Mijn dochter is er een geworden. You guys are kind of, you eat or you don't eat stuff. Het is een beetje raar hoe jullie eten. I said, well, there's some things we can talk about, but can I borrow your pitch Maar wij field? dan gaan, dus ik wil dat ze voetbalveld lenen. Because we're into health. Het is goed voor de gezondheid. She said, sure. Oké, zei ze. We start playing football Wednesday nights Dus op woensdagavond, bij middag aan het eind gingen we voetballen. with these kids. Met die kinderen. You know what? We got a report from the local police station
We kregen van de lokale politie een rapport. We began to notice that on Wednesdays, Die ontdekte dat op woensdagen phone calls to the local police station on antisocial call-outs dropped by 41%. er 41% minder telefoontjes binnenkwamen voor asociaal gedrag op I jeugd. had an interview with one of the councillors talking about this. Ik had een gesprek met een van de wethouders daarover. Why? Waarom? Because we did something natural, Want we deden iets normaals, football. voetballen. And you know, a lot of people wouldn't agree with this, but I did it anyway because I can get away with it. Heel veel mensen zullen het hier niet mee eens zijn, maar ik kon dit doen. Because I'm a pastor, I'm a holy man. Ik ben een predikant, ik ben heilig. And I told those kids, En ik vertelde die kinderen, I want them to know I'm part of a beautiful group of people. ik hoor bij een hele mooie groep mensen. And you can disagree with me, it's okay. En je kunt het niet met me eens zijn, dat is But oké. in this context, I felt I could do it. Maar ik denk dat ik het moet doen. Because I want to model. Ik wil een mooi voorbeeld geven. What I want at the end, I start doing at the beginning. Right? I prayed. Ik bad. Put it in some humor. Now, you might not get away with it in your context, but in mine I could. In mijn context kon ik dat doen. Misschien is het voor jullie onmogelijk, maar ik kon dit doen. I just said, guys, before we play, you know I'm a pastor and I'm a holy man, and I just need to say a few blessings on myself. Ik zei gewoon, jongens luister eens, ik ben de So predikant. you're welcome to listen in Je mag meeluisteren, maar ik moet wat as I zeggen pray over that mezelf I will be zeggen. protected. Want ik wil bidden dat That ik we'll have a good game. beschermd wil worden en dat ik Nobody will get hurt. dat niemand gewond raakt. Whoever geblesseerd raakt. loses with dignity. En dat als we verliezen, dat we dan vaardig You know, verliezen. first night people ran. De eerste avond, joh, ze renden weg. It's okay, run. Oh, ren maar. I tell you, after about a month, 2 months, Na een maand of 2, 3 or 4 people would stay. The rest just went off and then came back. That's okay. 3 of 4 bleven, de rest ging weg en kwam weer terug. After a little while, I could ask one of them and they would pray exactly what I said. En na een tijdje kon ik hun vragen om te bidden en ze baden hetzelfde als wat ik bad. These kind of things you'll be led by the Spirit. Hier moet je door de geest geleid worden. Senior citizens. Dit zijn de ouderen. So we are the hope. Well, we're going to just hire a coach for the day and take all of the lonely, We huurden een bus voor de elderly dag en people namen out on a alle day trip. eenzame oude mensen mee op de dagtrip. There they are. Hier zijn ze. Took them to a museum. I thought that was a good idea. We gingen naar een museum. You know, like it was in the old days. Net zoals vroeger. You know, they enjoyed it. Ze vonden het leuk. And every Christmas we'll invite them all over for a Christmas meal. En iedere kerstmis dan hadden we een kerstmaaltijd. Always eat. Altijd eten. Eating is one of your top evangelistic strategies. Eten is een van de beste evangelisaties. Stick around till Sunday and I'll expand on it. Blijf tot zondag, want ik ga er meer over zeggen. So, this is just a few people, Er right? zijn een paar mensen. So into our church came this lady. Dus deze dame kwam ook in de kerk. Her name Teresa. Teresa is. Teresa comes with a lot of pain. Ze komt met heel veel pijn. Her son, Haar zoon, he's about 19, 19, got into some bad company. slechte vrienden. One night went out with a friend. Gingen op een avond uit. They stole some stuff. Ze stalen het een of ander. Got back in the car. Terug in de auto. Car started driving. Kar begon te rijden. Police have been notified. There's a chase. Maar de politie werd gewaarschuwd en er werd een achtervolging ingezet. The car ends up a tree. Oh, de auto eindigde op tegen een boom. Explodes. Explodeerde. His friend gets out. Zijn vriend gaat naar buiten. Her son didn't. Nou, zo niet. And died there in the car. Hij stierf daar in die auto. So the Spirit led her Dus de geest leidde haar to the hope of the world. naar de hoop van de wereld. And you know how it is when, you know, something so deep and tragic. I don't understand it. I've never lost a child. Have you? Soms snap je het niet, hè? Ik heb nog nooit een kind verloren. You know, the deeper the pain, the more I've learned to shut up. De diepe pijn waarvan we te horen krijgen, die moet je over zwijgen. Just let people talk. Laat mensen praten. Be there. Wees daar. And we were just with her, We waren gewoon bij haar. sharing life with her, We deelden onze levens met haar. going to the tombstone with her, Samen met haar naar het graf. speaking words of hope that only Jesus can tell.
hoopvolle woorden zeggen, die Jezus ook zou kunnen zeggen. And over time, Nou, door de tijd heen she got to know the resurrection of her life. leerden ze de opstanding en het leven kennen. And began to really be so helpful. En werd zo hulpvaardig. Living in the community where the church was being planted. Ze woonden daar in de buurt waar de kerk werd She geplant. said, you guys, you're doing it all wrong. Ze zei, mensen, u doet allemaal fout. You need to be doing stuff with kids and families. Je moet dingen doen voor kinderen, voor So gezinnen. she helped us to do something called creative church, a bit like messy churches. Zij onderwees ons in hoe je creatief kerk kunt zijn. Remember, there's a lot of single moms. Waar heel veel alleenstaande So it moeders. makes sense to do something for the moms Dus het is heel zinnig om iets voor de moeders te doen. who live through hell during the week Die heel de week in de hel hebben om door te leven. and just need a little bit of quiet time. Ze hebben wat rustige tijd nodig. Well, others are helping them to look after some of their kids. Waar anderen hen helpen door hun kinderen te With them. We don't do it for them, we do it We with doen het them. niet met hun, we doen het niet zonder hen, we doen het met hun. So there's the creative church, Dit is de creatieve kerk. little logo. This was launch day Zo begonnen we of creative church. met van creatieve kerk. 8 to, because of networking, look at Startup Day. Because we bothered to go into the community and network. Zo konden we beginnen omdat we de moeite hadden genomen. om Even met- the police turned up. Met de buurt kennis hadden Because they know gemaakt. we can reduce antisocial call-outs by 41%. Zoals de politie kwam kijken, want zij weten dat. So what are you going to be able to do on Saturday? Dus wat kan je dan wel niet op Well, you zaterdag better doen? come and check it out. Nou, kom maar kijken. And they did. En ze kwamen kijken. And so, you know, it's kind of a all-age service. That's what it is. Het is Like een a soort children's Sabbath dienst school. voor alle leeftijden, een soort kindersabbatschool. Making stuff. There's always a food craft. Remember food? Iets maken, er is altijd iets met eten. So we're making the Ten Commandments here. Dus hier maken we de 10 geboden. Then we're going to eat them. En dan gaan we ze ook eten. Because they need to become part of us. Ze moeten wel een deel van ons worden. Even the police were doing it. En zelfs de politie deed They mee. love the commandment bit. Zij hebben ook de geboden geleerd. Sometimes they bring the police car down and let all the kids go in it, you know. Beep, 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 beep. Soms komt de politie bij ons langs en dan mogen de kinderen in de politieauto rijden. There's Lazarus, he's a bit bound up. Dus Lazarus een beetje opgewonden. Oh, that was fun when they ripped. Freedom in Christ. Freedom. Toen ze hebben ontwikkelden, vrijheid in It's Christus. me doing some archaeological digs with them, Die hebben wat archeologie gedaan. burying some of my artifacts. Aan van mijn eigen As Ramses III, Dus Ramses de derde putting up tents in the church building. Oh dear. tent opzetten in de kerk. That was the Harvest Festival because they lived in tents. Dat is Remember in the Old Oostdagfeest. Testament. So let's do that. I'm inside Het teaching. Loofhuttenfeest, daar woonden ze in tenten. Als iemand in Christus is. I'm going to finish up. I'm going to tell lots of stories tomorrow, is that okay? And then we're all tired. I'm going Morgen ga ik to. wat meer vertellen, nog heel veel verhalen. You get the point. Krijg je het punt? Snap je het? What's happening out there? Wat gebeurt What daar? are the needs out there? Wat zijn de Are we behoeften daar? interested in finding out? Doen we de moeite om het te ontdekken wat de problemen We zijn? had a team of 8. Met z'n achten Our place grew to 50. groeiden we uiteindelijk tot 50. I mean, our best Sabbath, we had 70 people in the tent. Op onze beste sabbat hadden we 70 mensen in de kerk. I'll show you some pictures tomorrow. People that got baptized that if we hadn't connected in these kind of ways would never have found Christ. Ik zal wat foto's laten zien morgen van mensen die nooit de kerk hadden gezien, leren kennen So als ze in- niet met hun Into God waren Creative geweest. Church, into the kids program, comes In this lady, creatieve kerk, kinderprogramma, komt deze mevrouw, deze dame. single mom, Alleenstaande moeder, 3 kids, 3 kinderen, one of them severely disabled. eentje zwaar gehandicapt. Just saw, heard about it through her networks. Door haar netwerk heen hoort ze over het gebeuren. And we pitched it at 2 o'clock in the afternoon because that's when the community were up and about. En we deden dit om 2 uur 's middags, want dan pas werd de wijk wakker. That was the best time to start, Dat was de beste tijd om te beginnen. not 9:30. Niet om 9:30. Because we exist for those who don't know him yet. Want wij bestaan voor degenen die hem nog niet kennen. And if the guys aren't up at 8:30, Sorry? and if the guys aren't up at 8:30, En als de mensen niet wakker zijn om 8:30, we're going to make sure we are when they're up. dan zorgen wij ervoor dat we er zijn als zij wakker zijn.
comes in and she starts coming. We see her every Sabbath Ze afternoon. begint iedere Sabbatmiddag te komen. Starts enjoying it. Ze begint het leuk te vinden. Then she gets to a point. I've learned this from Rudy. En ze komt tot het punt, en You know, heeft this ze kind of geleerd. belonging before we believe. En over eerst erbij horen voordat we iets In geloven. fact, I'll probably show you one of Rudy's PowerPoint slides tomorrow. I nicked it from him. Oké, Okay. van hem gepikt. Ja. And you begin to tell when people are, when they come, is there anything I can do? Als mensen beginnen te zeggen, kan ik ook helpen? Of course, there's loads for you to do. Natuurlijk, heel veel hebben te doen. Do I have to be baptized member and paid up and everything like that? Moeten ze eerst gedoopt zijn en titel betalen? Nee. Come as you are. Je komt zoals je And bent. so she began to get really helpful, and she was very helpful. She started Dus om te helping. helpen op allerlei manieren. We even got a point where she could just run one of the craft tables. Dus ze kon op een gegeven moment een van de tafels voor de kunstelen leiden. And it was really nice. Dat is echt leuk. Because I knew that her son actually had a swimming lesson at 2 o'clock that she used to take him to, but she stopped and started coming to the church. Haar zoon had eigenlijk zwemles om 2 uur, maar daar stopte ze mee zodat ze naar de kerk kon komen. So at the end of the year, every year I take the core team of a church plant out for a Christmas meal, right? Na elke kerstmis dan nam ik het kernteam van de churchband voor een kerstmaaltijd. Just as a big thing, we've got to have a culture of encouragement. Om lekker dankjewel te zeggen. We moeten een cultuur There's too ontwikkelen much van criticism bemoediging. around. We zijn veel te kritisch op elkaar. No, we're going to create a culture of appreciation. Thank you for whatever you're doing. Wij willen een cultuur ontwikkelen van waardering. Dank je wel voor wat je doet. So I made the plans, Dus ik maakte het plan taking the core team out. om het kernteam mee uit eten te And nemen. for some reason, En op de een of andere this reden lady heard about it. hoorde deze. And of course, she's not in the core team. En zij zit niet in het kernteam. So she comes in, I'm helpful, aren't I? En ze komt, ik ben toch ook You've been hulpvaardig? very helpful this year. Ja, je bent heel erg. Well, can't I come? Kan ik er ook niet I komen? said, come to what? Waarheen? The Christmas meal. Naar de kerstmaaltijd. You thought we didn't know, but we do. Ik dacht zeker dat we dat niet wisten, maar dat wisten we wel. Can I come? Kan ik ook komen? Well, it's really for the core team. Yeah, but I've been Maar dat is helpful. eigenlijk voor het kernteam. Ja, ik heb toch zo geholpen? All right, we keep it quiet. Oké, ik zeg het. I've only got a small budget. We hebben alleen maar een klein budget. So the night came. Dus die avond kwam. Single mom. En alleenstaande moeder. She gets in a babysitter. Ze zorgt voor een babysitter. Right? She goes to the restaurant Ze where, gaat naar het restaurant. and it was a bit like this. En een beetje zoals hier. Tables kind of laid out. Ja. I've got a few, we're spread out about three, four Er tables. zaten over 3, 4 tafels verspreid. She's on the end, Ze zit aan het eind. sneaking into my church party. En dus komt zomaar in mijn kerkfeestje. We're having a good time. We hadden een leuke tijd. But halfway through, Maar halverwege I get a text message. krijg ik een sms'je. Check it. Kijk even. And it's from her. En het is van haar. I mean, she's only seen over there. Ze zit daar. Come talk to me. You know, Kom maar met me praten dan. Dear Pastor Simon, Dear Pastor Simon. it's not often that I get to go out, Ik ga niet zo vaak uit. leaving my 3 children at home. En mijn kinderen thuis laat. And then she says, I'm having a good time. Ik heb een leuke tijd. And then she lists En dan noemt ze all these drinks she's been drinking. alle drankjes die ze heeft gedronken. I didn't know half of them. Ik kende de helft niet. Well, what's this about? Ik denk, waar gaat dit over? It's Australian. I saw vodka on the list. Ik zag een vodka tussen staan. You know, while her table thought she was going to the bathroom, she was actually sneaking through to the bar. Want iedere keer als ze naar het toilet ging zogenaamd, ging ze even langs de bar. I thought, better go and have a chat. Even met te praten. It's my church party. Dit is mijn Got a core kerkfeest. team. Met het kernteam. I'm on a journey. We zijn op weg samen. So I discreetly make my way across the tables, gracefully. Heel onopvallend liep ik naar haar Thanks for tafel. everything you're doing this year. Dankjewel voor alles wat je doet. Appreciate it. Waardering hoor, fijn. I'm just going to go talk to them. Ik ga even met hem praten. Eventually got to her, Toen kwam ik bij haar. and she's very happy.
En ze is ontzettend blij. Very, very happy. Heel erg blij. Too happy. Veel te blij. I think everyone on her table kind of began to realize what was going on. Iedereen aan tafel bij haar begon te denken, wat gebeurt hier toch? So I decided, well, maybe it's time for you to go home. I'll take you home. Misschien is het tijd dat je nou naar huis. Ik breng je wel even naar huis. And so we said goodbye Bye bye, zijn we dus to the church party. tegen het groepje van de kerk. Got in the car, drove her home. Ik reed haar naar huis. Made sure she got through the front door. Maakte er zeker van dat ze de voordeur bereikte. Said bye bye. Bye bye. Go back to church party. En ik ging terug naar het feest. Get in the car, drive. Ik reed daarheen. So I'm driving my mobile rings. En dan gaat een It's the babysitter. mobieltje en het is de babysitter. Is that Pastor Simon? Is het dominee Simon? Yes. Ja. Have you been having a church party? Hebben jullie een kerkfeest gehad? Yes. Ja. Well, Oh. you need to come back. Dan moet je terugkomen. Why? Waarom? Because the lady you just dropped off has walked out of the door and is now walking somewhere up the street. Want de dame die je teruggebracht hebt is nou de deur weer uit en die loopt ergens op straat. I'm thinking that's not my problem. En ik denk, ja, dat is mijn probleem niet. It's not my problem. Dat is mijn probleem niet. I'm getting back to the church. Ik ga terug naar de kerk. Oh no, you're coming back. No, I can't no. leave the house. I've got 3 kids. Nee, ik kan niet weg, want er zijn 3 kinderen. I said, ring the police. They know me. Nou, bel de politiebuis, die kennen we. No, you're coming. Nee, je moet terugkomen. Turned around the car, came back. Dus ik draai om. Went back to the front door. Voor de... Which way she go? Waar is ze heen? That way. It's dark now, right? Really Het dark. is donker. She went that way. Daarheen. So I run up there, can't see her. Ik ren daarheen. Zie Run je the other way, Ren can't om. see her. Zie je niet. Go back the other way. Weer die kant op. And remember the beautiful picture I showed you of the downs, those hills? That's ultimately where she's gone. Die kant is op. She's kind of gone there, and I'm looking. I can't see Ik anything, zie haar maar niet, kan haar niet vinden. and I'm kind of searching for her. Dus ik zoek naar haar. And I hear some dogs Ik barking, hoor het honden blaffen. and I head towards the sound. Ik ga naar de And there are geluid these toe. 2 big guys with their Alsatian dog looking on the ground. En er staan 2 van die grote mannen met die grote And there honden. she is, face down in the mud. Daar heeft ze met gezicht in de modder. I go out, do you know her? Ken jullie haar? Ja. Yeah, she was at the church party earlier. Zij was op het kerkfeest. Can we get her up? No, just call the ambulance. Nee, bel de politie maar. Bel de ambulance maar. Paramedics came, Dus er komt een ambulance, lifted her up, til haar op, put her in the back of the ambulance. leg het op de bankar in de ambulance. I helped them shut the doors. Ik help hem de deur dicht doen. Got back in my car. Ik ga naar mijn auto. What kind of evening was this? Wat is dit voor avond? What are my folks gonna think? Wat denken mijn mensen wel niet van me? Oh man, what are they gonna? That's so immature, isn't it? Dit is zo onvolwassen. What are they gonna think? Wat gaan ze denken? What does God think? Wat gaat God hiervan denken? What does God think? Wat denkt hij nou? What does God care about? Waar is God mee bezig? I get home, I go through the door. Ik kom thuis. Go up to the stairs, my wife's already in bed. Mijn vrouw ligt al in bed. I mean, I'm taking off my clothes. Ik doe mijn kleren uit. Literally, I've got 1 foot in the bed, Ik ben wel één been in bed. and the other one out. De andere nog niet. And the mobile rings. En dan gaat hij eerst de telefoon weer. No, Oh nee. it's the hospital. In het ziekenhuis. How'd they get my number? Hoe komen ze aan mijn nummer? No good world. No, it's one of my mates, one of my Adventists who's a nurse. He's on duty that night. Een van dat. Het is een verpleegster die ik ken. Ze heeft dienst. Oh, it's amazing how God works some things out. Ja, dat is van hoe God de dingen laat doorwerken. Hè. She says, hey son, Ze zegt, you will never guess who's here. je weet nooit wie het is. Je raadt het nooit. No. Nee. No, I'm just getting into bed, Ik literally. ga hier naar bed. You better come. No, I don't need to go. Ik ben beter komen. Nee, dat hoeft niet. I've been going all night. Ik ben heel de avond en nacht al bezig. You need to come. Je moet Yeah, but komen. you're there. You're the professional. I'm pastor. I don't know about medical stuff. You need to come. Je moet toch komen, want het is nu pas predikant nodig. What you're willing to do
for the things and the people that God cares about. Wat ben je bereid te doen voor de mensen? Got dressed again, got in the God car, zegt went down God. there, Dus ik ga in die auto, ga erheen, met the nurse, ontmoet de nurse, de verpleegster. and that night En die avond, we sat with her. we hebben met haar gezeten, Till bij, she came to herself, as the Toen ze Bible weer- would say. bij bewustzijn kwam, om het zo te zeggen. You know really what had happened that night? Weet je wat er echt gebeurde die avond? She had a problem. Ze had een probleem. She couldn't tell us. Dat kon ze ons niet vertellen. She had to show us. Ze moest het ons laten zien. That night we had a real heart-to-heart Die avond was net een gesprek van hart tot hart. about the person of hope. The one who can help us with the struggles. Met iemand, de persoon van grote hoop, die ons kan helpen met onze worstelingen. I think something significant happened that night. Iets belangrijks gebeurde die avond. I mean, a few weeks later she Want een paar weken later declared that she just got rid of every piece of alcohol in the house. verklaarde ze dat ze alle alcohol uit haar huis weggedaan had. Poured it down the sink. Had het leeggegoten in de gootsteen. All the other community guys who heard the story were well upset, I can tell you. Should have given En it to toen me! mensen uit de buurt dat hoorden, waren ze echt verontwaardigd. You know, I'm not saying alcohol, I mean, where's that on the value scale? Come on. Waar zit de alcohol op onze waardeschaal? What matters is she was testing us. Waar het om ging was, zoals ons ouders aan het uitproberen. And so the picture you see here Dus hier zie je een foto. is when I was preaching a series, 3-week series on how Jesus transforms us. Ik had 3 weken serie van preken over hoe Jezus ons verandert. And little did I know En wist ik veel that that text that was my key text dat deze tekst, die mijn sleuteltekst was, hit her heart. haar zo raakte. So much so that she left the church that Sabbath, Dat ze die middag, die sabbat, de kerk verliet. went down to the local tattoo shop En naar de tattoo shop ging. and had it tattooed on her back. En op haar rug liet graveren. And came back the next Sabbath En de volgende sabbat and said, terugkwam. Pastor Si, look what I've done. Kijk eens, dominee, wat ik gedaan heb. Oh, I wish I'd done the tattoo study. I should have done that a little earlier. Pastor, I'm a man of many words. Tell the truth. Veel woorden, But that day maar die dag had ik geen woorden. I had a friend with me, a Er was een colleague, vriend bij me. who said, you know what, he saved the day. En hij heeft de dag gered. He said, you know what, Hij zei, weet je wat? you're going to be such a beautiful witness on the beach. Je wordt zo'n fantastische getuige op het strand. And I share you this Dat because je het ziet. this is one person that when I first met her, I thought, nah, I'm not sure about her. Too many issues, too many problems, too many challenges. Ik dacht eerst van, ja, dit is een vrouw met heel veel problemen voor mij. And she had the bravery to go and put a text Maar zij had de moed om een tekst on her back. op haar bek te tattooen. And that's the day we baptized her in the sea. We hebben haar deze dag op haar in de zee hebben gedoopt. Because I saw the transformation, Want ik zag die verandering in haar leven. the journey. De reis. As we said those words, and I baptize you En toen ik deze woorden zei, ik doop jou in the name of the Father in de naam van de Vader and the Son en de Zoon and the Holy en Spirit. de Heilige Geest. Almost drowned her actually. Doop ernaast. I'm trying to build that up a little bit. But there was this is Cornwall, that's where they do Dit the is surfing. Cornwall, hè, That's where she wanted to be baptized. waar je de golven surft. So I Daar mean, moet ze gedoopt worden. you know, I had to judge the waves coming in. Dus ik moet, de golf komt And I eraan. thought I had it. En ik dacht dat ik hem had. And I went down and the wave went right out and there's hardly any water, so we really had to push her to make sure she was De submerged. golf liep door, maar ja, het water was weg en zij moest nog But omlaag. she came out and I said to her, do you want to say anything to the folks watching? And there were unchurched people who came and watched this. Ja, ze werd weer boven. Ik zei, wil je nog iets tegen mensen zeggen? En dat waren allemaal mensen die ongelovig waren. Die kwamen kijken wat er gebeurde. And she said, never in my life have I experienced such a beautiful family. Ze zegt, nooit in mijn leven heb ik zo'n fantastische I've familie been, met you know, gehad. left alone with the men in her life Ik ben alleen. who come to find what I would call a place of hope. En ik heb een plek, wat ik zou nu zeggen, een plek van hoop gevonden. I'll tell you more about her tomorrow. Ik zal je meer over haar vertellen morgen. We exist Wij bestaan for those who don't know him yet. voor degenen die hem nog niet kennen. Care about the things Jesus cares about. We maken ons druk op de dingen waar Jezus zich druk over He maakt. cares about the people around us. En hij maakt zich druk voor de mensen om And ons it will heen. cost us something. I don't tell these And stories how without it does having it cost cost? something.
Het gaat je wat kosten, anders zou ik het niet vertellen. But there's nothing better than seeing somebody come to Christ. Maar er is niks mooiers dan iemand tot Christus zien komen. And people will, En dat zullen mensen gaan doen. because God is at work around us. Want God is aan het werk If om we ons would heen. but see Als we het maar zouden zien our eyes met and onze then ogen, to join God in what He is doing. dat we ons voegen bij wat God aan het doen is. Because if we don't, Want als we dat niet doen. Amen.